me. Help me. Nigga. Damn. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Daarom druk op mijn YouTube channel, maak zeker om te liken en subscribe en zet alle notifications. Vandaag recht dus af hier op Benzman YTTC. Ja, Boeta. Allee, ik denk ik niet één reactie op oma gaan doen. Ik denk niet dat ik één reactie ga doen. Ga kijken op mijn channel of iets. Als dat oneerens. Dat ik nog begin te. Ik net één reactie ga doen. Maar hoe van praat die man? Of zo van praat die man? Ik heb dan nu 3 video's of 4 video's vandaag gemaakt. Maar zo van praat die man. Na meeting ik kom af met iets en zie ja. Vadelen op! Vadelen op! Ja, kijk hoe vaar ik jou op, Mindy. Hij van hallo van mijn onderzin bak, kijk hoe vaar ik alle allemaal op, Mindy. Hoe kan ze zitten er beste op een anti, pas je op mijn schoof, Mindy. Hij denkt dat ik kan doen wat ik doe, hij is ik jat maar fucking die. Als aan YTTG. Zij wil ja eerst vannacht even allemaal alle starig. Allemaal muziek van jou is boring op zo'n maandag. En is zo sadig. Hoe kan die stipt je nou mee, die stupid dat je zit voorbarig. Allemaal casinootje aangaan, nigga, die zoekt niet voor aandacht. Ik rijd nog moe van die stupid goed. Allemaal casinootje aangaan, die zoekt niet aandacht, Allemaal casinootje aangaan. Dit is al wat. Als hij zei maar niet iets. Ik weet ook ga ik zo aan niet. Hij zei maar niet iets. Ik weet even ook ga ik zo aan niet. Die mensen me involved met fresh out of box, my nigga, your big stung is for your clothes. I'm busy doing the most, I don't know what you're talking, my nigga, you know that. Ik ga praten van die goedie gebeeld, so fuck yo, I cannot go back. Je komt kijk hoe vaar ik jou op, Mindy. Paar van half van mijn onderzin bak, kijk hoe vaar ik alle allemaal op, Mindy. Hoe kan je zitten er best op aan een diep, maar die houdt in mijn schof, Mindy. Hij denkt dat ik kan doen wat ik doe, hij is ik altijd maar bevolken die. Hoe kom het post die mensen kort video's? Ja, die mannen mogen met tijd. Ik ga mijn eten gaan werken. You need to leave. Ja, ik ga het los. Ik ga hem aan de bezig gaan. Die mensen moesten mijn tijd. Hoe kan je een minute song post? Ze gaan een soort gemaakt. Hoe kan post dit? Ik ga nog niet te veel op mijn agency, man. Ik ga nog een auto maken. Maak niet zeker om te liken en subscribe. En zet alle notifications. En ga volgen me op TikTok of iets. En die mensen mogen met tijd. Zien jullie weer.